die weg? Ja. Nee. Nee, want ofwel rijd ik ben dus van een andere kant. Als ik van Hasselt afkom, rijd ik aan de rode lichten aan de vertakking af. En als ik van Houthalen afkom, rijd ik aan de andere rode lichten. Maar vroeger, toen hier wel nog rode lichten stonden, gebruikte ik deze rode lichten. Dat Mijn geluid, hè? schoonmoeder heeft altijd daar in het appartement gewoond. Ik denk niet dat ze veel last had hoor, van het geluid met die platen die er staan. Maar die woonde daar in dat appartement. Ja. En aan deze, ook aan de voorkant. Dus hier ergens. Dus ik heb ze dan nooit horen zeggen dat ze daar last van had. Dus ik denk niet dat het een probleem was.